Dit jaar viert de Sterrenwacht van Burgum zijn 40-jarig jubileum. Een bijzondere mijlpaal, die had dat. Voor een plak dat de meesten al tientallen jaren de sterren en planeten observeren kennen. Een van de oprichters, pioniers misschien wel, van de Sterrenwacht, wie Pieter Dijkstra. Oftewel Cody in Burgum en omkreten. 4 omkreten als Cody bekend. Met zijn passie voor astronomie hielp hij mij onder de bouw van de Sterrenwacht en bracht het universum wat dichter bij Burgum. En hij is goed de gast. Welkom. Welkom. Zo lang Lien, 40 jaar Lien? Volle langer. Volle lange. Ja, want wat is de startwest van dit hele verhaal? Nou, zal ik eerst even vertellen hoe de sterren in mijn holle komen binnen? Ja, neem de regie maar door. Succes. Ja, dat is wel leuk, hè? Doe maar. Maar ik ben een jonkje van 4 jaar. Ja. En ik ben in oorlog geboren. 1947, ik weet het nog, de Tweede Kriesdag. En dan kan ik even zien dat het klopt. Maar die hebben een prachtige, mooie jongen, wat Fries waren, met een heldere lucht. En ik mocht met mijn oudste broer en oudste zuster, mocht ik de keuken, met hun als 4 jaar, een jonkje, langs de straat. Ik ben in Riepzijde geboren op de Brediek. En dan een lintbebouwing. En dan gingen we dus die lint naar om te zieken weer een kriesbeem weer. Want de kriesbeem weer zelden. Heel zeldzaam. En er weer nog maar kerstjes erin. Hier en daar weer erin. De gereformeerden, die mochten net in haar. Dat weer toen nog zo. En hervormden die weer wat beroemer. En die hadden dus een mooie kriesbeem. Nou, en die wonen we zien. Dat we gewoon dus Riepzijde om te zien bij de kriesbeem weer. Maar ik zei wat oors. Ik zei van, hé, en ik zei die duizenden sterren fonkelen aan de lucht. Maar of die vol heldere weer als nou. Had ik nooit weten dat het erin planten en is er nooit weer gegaan. Dat is de start. Ja. Nou, en dan Maar dan ben je jong, reliets. Ja. Maar dan, en wat ga je er met in? Want toen was er nog geen Sterrenwacht. Nee. En wat doe je dan met die ervaring die je nou krijgt? Ja, en dat is even een heel lang verhaal, een heel specifiek verhaal. Dat ik op een gegeven moment zei van, nou wil ik een volkssterrenwacht wil ik bouwen. Om de meesten, toen Gods schepping Sinterlitten wat erboven zit. Ik ben niet evolutionist. Ik geloof dat alles automatisch gong is en sceptisch en wat in de carrière. Je weet dat verhaal wel, evolutionisten die denken gewoon dat ik geen God, alles is automatisch gong. Ergens in het leven nog staan. Dat ik een ontdekking deed. En die ontdekking had mij waarom gebracht dat het een schepper is en dat het absoluut een dwaalspoor is om in evolutie te doen. Evolutie wist dit net. Bij de schepper gewoon duizenden keer bewezen dat dat is. Weet ik bescheuren als is net mogelijk. Maar daar ben ik gewoon bij, die denken daar totaal oorzaak. Wat je God aan mij vreemde dingen bedenken. Maar daar zit het punt in. Maar jullie houden net in de evolutietheorie? Nou, net meer. Toen ik tot de ontdekking kwam dat het een plan is dat totaal nergens op geschoeid is. Nergens. Maar hoe ontdek je dat dan? Wat? Dat vind ik wel nieuwsgierig. Wil je me, ja? Ja. Nou, misschien wel een verhaal, maar het is wel de start. Ja. Ik zie het in de tuin, achter huis. En toen zei ik daar eerst een miammeltje in om een hoop gezongen. En eerst flitste me door de holle heen. Wat is het verschil met die miammel en het hoop gezongen? Allebei besteedt weer dezelfde materie. In de materie, je weet het zelf ook wel, de kern is dat er een proton, een elektron, een neutron. Daar is alles in bouwt. Jo, ik, de hele wereld, kosmosrijk. Maar dat is heel vreemd, die meer beweegt, maar het zo'n blijft lezen. Toen ging ik eens verder, volle verder nog, als de inhoud van het beestje. Ik ging naar de moleculaire samenstelling. Is nog net goed. Ik ging nog verder, ik ging naar de kern van de atoom. En we weten de atoomkrachten. Iedereen weet het. Je kan ze berekenen, we maken de atoombom, we kennen met Google is er vol op de volle, want we weten die krachten die er tussen zitten. Maar er zit één vreemde kracht bij dit beestje, dat in die atoom zit een vermogen dat de ene atoom een signaal houdt naar de oren wat hij dwam had. En die is ongrijpbaar, kunnen we net vinden, en dat hij eruit is, valt het beestje uit mijn kwander. Dat is leven. Okay. Daar komt dat wij. Nou, en toen ontdekte ik de schepper. En dat is de basis dat ik de meesten dus vertellen wil. En dus ik ben geen evolutie. En dan kom je misschien later naar de grote schepping die erboven is. Ja. Nou, en dan begin je, maar even waarom naar de Sterrenwacht. Dan bedenk je het idee van, er moet een volkssterrenwacht komen. Ja. Hoe zet je dat op? Hoe begin je Yes. En dat is weer een probleem. Want die had je geld, kost een vermogen, enzovoort. Dus ik maak meesten haar, je maakt een stichting haar en dan mag je dus iets wat opbouwen. Nu word je zijn seks gestuurd voor deze keer in de kranten. Want toen is het gebeurd. Dat is nog precies 6 jaar verleden. Maar ik kan nooit één vanger kennen die zei, ik wil die helpen. 12 uur had ik alleen gewerkt.
Ik heb wel aan de gang geweest. Ik ben aan de gang geweest om een telescoop te bouwen. En er hier geluk bij dat ik een boer vond die kon sliepje om het leven. Dat weer een expert, dat weer een extreme gave om lenzen te sliepen met zo'n precisie. Dat fjouwe kantjes op me kwam, daar zit net een miljoenste verschil in. Want lucht werkt met een frequentie van miljoenste millimeter. En daardoor kon ik een prachtige telescoop bouwen. En die hebben we dus plant juist voor een Vonksterrenwacht. Die weer een monster. En dat weer in de tijd van 1968, 69. We hadden geen pc's en dat spel besteedde dan daarnet. En alles moest nog mechanisch gebeuren enzovoort. Maar dat kwam ook klaar. Ik had in Hollywood, dat moest ik er verstaan van. Maar ik kon net meesten vinden die me helpen. Dat jongetje in 78, wie er één die zei ik help die. Nou ja, en toen voelde we een stichting bij. En waar wie dat? Dat weer Lolke Dijkstra. En toen voelde we een stichting bij. Maar dan ben je 3 mannen, 3 meisken. Dan had buurvrouw vregen. Ik heb gedaan. Had helemaal geen affiniteit met de sterren. Maar die heeft wel het doel van, hier gebeurt iets moois. Dat had een meisje met educatie. Je wil kon mij helpen. Dat is een prachtig project. Nou, die had een handtekening gezet dat we hier een stichting, in 78. En toen het begon. We kregen er wat meer lawaai. En er weer nog in die kamer bij. Onder andere dus notaris Hanstra, die kamer bij. En de kamer had er nog eens een bij. En dat is daar gewoon opbouwd, stap voor stap. Hebben wij een goed bestuur gekregen. Die volop uitgegaan is om te bouwen. En in 1986 zit een prachtig project. Hier ben ik terug de commissaris van de koningin Wiegel. En toen komen we toch in. Ja. En zo is dat begonnen. Ja. En we zijn nu ik zeg het je 40. Je mag al les die mij maken dat er om hem heen bouwd worden zal. Ja. Wie het bestuur net voor. Ja, ik denk jou ook net. Want Nee, dat is net. Dat jouw de luchtversmarking. Ja. Hoe sting je daarin? Wat had dat voor effect daar? Ze toen net begonnen, dan weer er nog een wet dat alles agrarische bestemming heeft. Er zijn speciale dus wet aangenomen, speciaal voor mij, dat een gebiedje recreatie wezen mocht. Nou, daar vliegen dekmeesken op. We hadden ze nou eromheen een paar dingen, dat mijn recreatie te mij zijn. Maar lichtvervuiling, ja, dat weer het probleem dat ze mij namen. En dat willen we net. Want elk luchtdeeltje is fout. Ja. Maar goed, daar is niks aan te doen, dus je komt erin te zitten en dat werkt nou wat terug. En dan wordt het ook dat bouwen. En ja, dat moet één ding wat er gebeuren. Alle lampen moeten naar beneden gericht worden. Er moet exclusief dit wat aan dienen worden om die luchtverzuivering te krijgen. En zo net, dan moeten wij verhuizen. Ja. Want als we lucht hebben we net zien, de ministerie voort. Ja. Ik haal je dat er enigszins een plan is om naar het westen te gaan. En dat zou wel een pluspunt worden, want daar is het donkerder dus daar. Ja, maar die hebben God, hè? Ja, Ja. die kant uit. Maar is dat realistisch? Het is realistisch. Ja. Ik had ooit er wel een keer gedacht om het spul daarheen te brengen. Ik dacht, als er al wat gebeurt, want die uitbreiding ging terug. Nou, dan moeten we daarheen. En ik heb een cycloon uitzocht. En ik heb niet een hol precies wat de mat. Want ik heb verstand van sterren bouwen. En toen dacht ik, als we daarheen gaan, prima. Als er onbepaalde voorwaarden voldoen wordt, hebben we een beter plak. En misschien kunnen we ook nog wat betere dingen doen. We kunnen nieuwe dingen kunnen bouwen. En we hebben wat plannen doen om dat uit te breiden. Die kosten binnen nog volle beter dan we hier zitten. Dan gaan we door de warren, hè? Want zo in de warren. Ja, de warren, ja. Daar moet iets oor gebeuren. Er maar net meer bouwd worden, net meer wenningen. Nee, Maar dat zou je zo dus wel kennen. het is er aan. Ja. Maar wat achter zich is, we zijn praten over een hotel. Je maakt geen jacht aan. Nee. Nergens een jacht. We moeten daar zonder wijzen. Of in de hoeken, dat ze zeggen van, je mag hier specifiek wijzen. Ja. Ik ga wel in een hollewerk wijzen wel. Dat is vraag de kind. Maar het is een uitzonderlijke hoek om nog beter de loften te krijgen. Ja. Dan we nou gaan. Ja. Maar goed, dat is voor de toekomst. Ja, zeker. Ja. Zeker. Zit je nog in bestuur? Of Nee. Nee, hè? Je toen gaat het- losletten. Kan je dat wel losletten? Ja, toen de bouwerij kleef weer, toen kregen we nou wat orde bij het museum. En toen waren vregen van Worst ik de bestuur van het museum en het was fuseerd. En de sterrenwacht. Dat is het zoveel werk in, ik hoorde bij dat werk net doen. Ik zei, dat ken ik net doen. Ik zei, ik heb specifiek iets, ik ben een sterrenman en die hele museumspullen wat en ik, zo specifiek dat met oren met doen. Dan ga ik het loslaten. En dan zeg ik maar volle beter, want dan kom je vol beter specialiseren om de inhoud van de sterrenwacht. Ja. Dat weer wel een pluspunt. Ik heb bot verloren sinds je mij het streekmuseum geef werkje. Is dat voor je iets verloren? Gigantisch verloren. Ja? Ja, En wat daar voor moet je opzicht? eerst wel wennen. Ja? Je weet ik net, wij gaan een enorm ieperzicht naar boven staan. In donker. Ja.
Deze mensen die hebben als het ware een zicht naar beneden daar. Die zieke skerven en wat dan ik al hier, oedijs. Ja. Dan kun je je voorstellen wat een verschil er is. Ja. Beus interesseert u niet zo vol hoe dit hier maar eens zegt. Eigenlijk net. Want we zijn dus s'nachts bezig. En zij, ja, die ben pietje secuur, die wil alles mooi hebben. Zie je het verschil? En dat moet wennen. Ja. Ja. Maar nou, de laatste 20 jaar, perfect. Ja. Het kan er beter. Wat is de toekomst voor de sterrenwacht? Ja, wacht. U bereidt grote worden. Wat te horen. Ik heb erboven een prachtig mooi sterrenwacht naar web gebouwd. Met een monsterinstrument. Je horen, dat is al een handmatig, hè, want er zijn geen computers. Deze is computergestuurd. Die is zo automatisch dat als ik een oren synchroniseer, dan kan hij een euromunt op 10 kilometer afstand precies vinden. En waarom dat? Hij moet namelijk dat beeldje pakken wat wij met eigen ek in de kijkende schenken, om daar een apparaat in te zetten die gevoelig is om dat op te nemen voor foto's. Dus die precisie zit erin. Hij kan alles compenseren. De onregelmatigheden van de aarde, van de planeten en wat dan ook. Een precisie-instrument boven. En die is heel groot. Als jij maar eens een keer komt, of hier januari, februari, maart, maar je maar eens een keer komen, dan laat ik hem zweven met 2 eigen oer het maanlandschap vlakbij. Dat praten we. Goed zo. Want 22 maart, dan is de feestelijke bijeenkomst. Hoe ziet dat eruit? Is het alleen voor het publiek al voor genodigd in een magazine? Ja, nee, het is intern. Intern. Met Ja. hoe heet het? We hebben dus de vrijwilligers, die komen alleen nog, omdat de zaal beperkt is. Maar er komt nog wel iets oors bij. Die de sterrenwacht die erboven had, dat is mijn eigendom. Ze krijgen daar oerdrachten van. Ja. En ik Jou dat voort. Alles uit, ja, maar ik maak wel, want jij bent op 33 hier. Hoe lang kan ik de trap nog opkomen? En daarbij zei er maar noorden jongens komen, dus dat kan je oer nemen. Ja. Dat die maar opleid worden. Dat. En je verzorgt een lezing. Nou, als ik het nog zeg, dan kan het wel eind worden in een lezing voor jou. Of Ik nee? ga een enorme lezing doen. Ik heb gewoon voort. Ja. Ja hoor, ja. Als je zei van hoe let het over de tijd, ga je nog in berg met mij. Ja, want ik praat de hele nacht Ja, met ik ga het niet gaan. Geen probleem. Dan praten we dat doen we dat nog een keer. Hè? Ja. Nou, dat mag even. Dus voor de normale bezoekers is er wat oors te zien. Want vanaf 21 maart tot en met je oren hier is er een nieuwe expositie. Ja. Niet van de sterrenmacht te wijzen, maar van jachtkamp naar boeren een nederzetting. Ja. Laat je meevoeren naar Friesland 5500 jaar geleden. Waar de kiem werd gelegd voor een compleet nieuw bestaan. Zit je niet? Nou, hartstikke mooi. Maar daar ga je net zo vol mij, zeker met Niks. strekers. Nee, hè? Nee, museum net. Nee, Maar je er- zit er vooral in het. Alleen maar in de sterren. lucht in. Ja, die en sterren. met ik expert op dat gebied. Ik ga een protofoorlichting doen om sterrenwacht te bouwen. Daar heb ik verstand van. Optiek. Ik ga dus importeur Westvaarden dus voor professional om speciale apparatuur dus te importeren en het voor te doen. Enzovoort voor universiteiten. Dus echt de hele orde. Ga ik altijd daar mee werkt. En dat is puur al je sterrenkunde. Meer affiniteit wil ik net bij houden, omdat werd het al te druk. Ja. Ik ben helemaal gespitst erop. Maar dit hier krijgen we al een prachtig mooi moment. Is dat het laatste wat je vertelt mij? Ja, 12 augustus. Dan hebben we een zonsverduistering, bijna, net helemaal. In Spanje is het helemaal klaar. Maar we kunnen hier een prachtig mooi gedeelte te verschijnen. En dus op een joentijd. En dan hoop ik die te kijken, te richten, om de kraters te zien nog, aan de regeltjes aan de kant van de verzichtering. Dat is heel iets bijzonders. Maar gewoon, dit voor het publiek is hartstikke mooi om daar te komen. Want we hebben specifieke kijken ervoor, om de meest efficiënte lid met speciale filters. Oké. Maar direct daarna, als dat voorbij is, dan krijgen we nou een mooie nacht, de sterrenringen. En als het prachtig helemaal is, dan komen we daar en dan blijven we de hele kop van de nacht blijven we daar om naar de sterrenringen te zien. Net een volle voorstel, ja, ze vallen maar per minuut. Nou, valt Maar er- interessant is wel. Ja, oké. Pieter Dix, hartstikke dank voor jouw inspirerende teksten hier. Hè? We zullen nog een oer praten, kan ik denken. Ja, ja. Ja, Maar we doen het let een keer weer. ik blijf zo plakken. Oké, succes Is die ermee. goed. En dank voor je komst. Gradient. Ja, dikke dank.